had u hem al herkend. Dit is de Koninginnebrug tussen Well en Wansum. Uniek in zijn soort, want deze vaste oeververbinding overbrugt Maas en Winterbed en is daarom bijna 1 kilometer lang. De naam Koninginnebrug herinnert aan haar voorganger uit de jaren 50. Een Baileybrug die op vrijwel dezelfde plaats lag. We schrijven 1954. De Koude Oorlog is in volle gang en elke activiteit waarbij militairen betrokken zijn moet aan het oog van de communistische vijand onttrokken blijven. Dus ook de bouw van een Baileybrug. Een samenwerkingsproject van Britse en Nederlandse genietroepen. 2 landen met een koningin op de troon. Vandaar de naam Koninginnebrug. Op de Maasoever verrees een groot tentenkamp en tussen mei en augustus 1954 sleutelden pontoniers uit beide landen de brug in elkaar. Eerder had het gevaarte van 1200 ton staal en 200 ton hout dienst gedaan als Rijnovergang ter hoogte van het Duitse Wezel. Maar daar was intussen een nieuwe brug gebouwd. Omdat de Maas in Limburg tussen Venlo en Grave alleen met een veerpont kon worden overgestoken en de behoefte aan goede verbindingen tussen de Noordzeehavens en het Ruhrgebied groeide, werd besloten de enkelbaanse Baileybrug hier te herbouwen. Het wisselende eenrichtingsverkeer leverde aanvankelijk geen problemen op, want de drukte viel mee. Pas toen die in de loop van de jaren 50 begon toe te nemen, werden aan weerszijden van de brug stoplichten geplaatst. Precies in het midden verrees een wachtpost om chauffeurs die door rood licht reden terug te sturen. En dit is de situatie in 1976, gefilmd door Herman Reiniers uit Wansum. Daarvoor had hij een goede reden, want als gedreven filmamateur wachtte hem een jarendurend filmproject. In de tweede helft van de jaren 60 en vooral ook in het begin van de jaren 70 nam het verkeer natuurlijk steeds meer toe. En de Baileybrug begon door de intensiteit van het verkeer slijtageverschijnselen te vertonen. Begin jaren 70 werden er al onderhandelingen gevoerd en gesprekken gevoerd tussen de provincie en de Rijkswaterstaat om ooit een keer toch een vaste nieuwe oeververbinding over de Maas te leggen. Dat proces werd versneld toen de brug dermate grote slijtage begon te vertonen dat ze eigenlijk voor het zware vrachtverkeer niet meer geschikt was. Vandaar dat men in 1976 besloten heeft om een veerpont voor het zware vrachtverkeer hier tussen Well en Wansum in de Maas te leggen. Wanneer men dat niet gedaan zou hebben, zou al het vrachtverkeer of via Venlo of via Grave om hebben moeten rijden. En dat was natuurlijk een economische schade van heb ik jou daar. Dat heeft er ook toe geleid dat de besprekingen tussen Rijkswaterstaat en de provincie versneld tot een afronding kwamen. En uiteindelijk heeft men in 1976 besloten om hier een nieuwe vaste oeververbinding over de Maas te leggen. In 1976
werd uiteindelijk besloten om hier tussen Well en Wansum een nieuwe oeververbinding te bouwen. En in het jaar daarna is de opdracht gegund aan Dirk Verstoep, een bruggenbouwer uit Dordrecht. Iemand die al veel ervaring had opgedaan met het bouwen van bruggen in binnen- en buitenland. In april 1978 werd met de bouw begonnen. Dirk Verstoep had hier uit de regio 80 bouwvakkers geworven die mee hebben geholpen de brug te bouwen. De brug is qua bouwmethode daarom zo interessant, omdat er 3 verschillende methoden gebruikt werden om ze te bouwen. De eerste methode was de zogenaamde steigerloze uitbouwmethode. Dat wil zeggen dat vanaf 2 pijlers midden in de Maas aan beide kanten met behulp van bekisting steeds enkele meters vooruitgebouwd werd. En zo werd de Maas en een gedeelte van de oevers overbrugd. De tweede methode die men gebruikt heeft is op steigers met behulp van hulppijlers en daarop bekisting en zo het beton gestort. De bouw die verliep zeer voorspoedig. Alleen in de strenge winter van 1979, februari en maart waren extreem koud, heeft het werk een hele tijd stilgelegen. En in de zomer van 1980 werden wij door de Maas verrast met een hoogwater, midden in de zomer. En toen kon er ook niet gewerkt worden. Voor de rest zijn er eigenlijk geen vertragingen opgetreden.
De derde en meest interessante methode die gebruikt werd, was de zogenaamde schuifmethode. Op de Wansumse oever moest totaal 540 meter overbrugd worden over het winterbed van de Maas heen. Wat heeft men gedaan? Men heeft 51 betonnen pijlers op de Wansumse oever geplaatst. Daarnaast heeft men een betonfabriek gebouwd. In die betonfabriek werden bruggedeelten van 18 bij 19,5 meter gebouwd, die vervolgens over de pijlers werden heen geschoven. Om die totaal 30 gedeelten over die pijlers te krijgen, waren natuurlijk enorme krachten voor nodig. Te meer omdat er ook nog in een bocht van 540 meter lang tot aan het eind van die pijlerij, want daar begint de Maas, gebouwd moest worden. Op het laatst van het bouwproces, bij de laatste keer dat er geschoven moest worden, moest totaal 15.000 ton kracht opgewekt worden om het geheel op de plaats te krijgen waar het moest zijn. En tussen de pijler en de bruggedeelte moesten, om het glijproces te verbeteren, zogenaamde glijplaten gelegd worden. En die glijplaten die werden door mensen hier uit de omgeving tussen de brug en de pijler gelegd. Meestal op een maandagmorgen en aan het eind van het bouwproces waren totaal 60 mensen extra hier uit de regio daarmee bezig. En die verdienen daardoor een extra zakcentje. Als de verschillende bouwmethoden zo goed als klaar zijn, kan de afwerking beginnen. De opritten worden aangelegd en de onderdoorgangen van de brug worden verstevigd met basaltblokken. Bovenop de brug is men intussen bezig met het asfalteren van het wegdek.